dames. We gaan verder met de Stokkers Formule F1 hier op de 51ste Halmer Autocross weer. Zonnetje is er weer bij. Willem Siegen de Vries is er ook erbij. Ja, een van die mannen die bij het EK in zijn baten de ticket meekreeg om naar Engeland toe te gaan. Het mekka van de stokkerracerij. Hij mag in die finale mee rijden. Nou, alvast veel succes dan daar. Het is van oudstige populair op het Frieske platteland, autocrossen. Intussen uitgroeit aan volslooien eigen subcultuur met tal van varianten. In deel 2 van Roegouwers het zaniende stockcar racen, autocrossen als topsport. Friesland ook volgt coureur Willem Siegen de Vries uit Hontem, de Nederlands kampioen. In Engeland neemt er het op, het zijn de beste rijders van de wereld. Weer eigenlijk zo'n dagen in de week wel. Toen ben je nou net voort bent te krassen en dan zelfs na de jongens ben je weer nou aan de gang, zeg maar. Dit zijn de bekers van het Racing Team Dibbers die we helden. We zitten maar 3 verschillende klassen, we zijn maar 4 oude rijders. Mijn neef en ik rijden starke Formule 1. En mijn broer rijdt in de vrije standaard. En boyjonkje, ik ben die rijdt in de rodeo. En dit is mijn prijs van Sint Maarten van het NK. En daar zie je het bij als het NK wint, dan maar naar Engeland om een World Final te rijden. Dus direct plaats voor de World Final. Ik ben ook nog heen. Ik vind het een hele uitdaging om erheen. Ik zou eerst net, want ik mocht net van u zei. Hij zei iets winnen, iedereen zei ik met die oren rijders van als je dit winnen, dan mag je. Kun je net lezen. Hij gaat nog mooi erheen. Ze vindt het nou goed, ik zei het hem direct mooi. Als zo'n de jaren 60 binnen Roenom in Friesland autocrosswedstrijden. Grote ombouwde Amerikaan wie een tegen populair en het ging erom waai. You know he always got an extra pack of cigarettes rolled up in his t-shirt sleeve. He got a tattoo on his arm, I say baby. He got another one that just say hey. Toen ik 18 weer, ik hier al gehaald naar de autocross. Op fietsje erheen, maar dat moest niet heen. Daar kon je net meester worden. In die tijd vallen mij weer wel 1005. Er weer een grote belangstelling uit voor die cross. Dat weer direct net z'n volle crossen en ja, dit halen dat weer wel een van de mooiste crossen. Dus daar moest niet altijd wel heen. Als eerbetoon deze eerste stockcars wordt het Sint-Wurg ook weer wedstrijden met zulke oude auto's houden. Deze klasse is ontstaan toen het Haarlem 50 jaar autocross hier. Toen woonden er weer oude historische crossauto's had. En toen hebben we een PNI maken. En zo die klasse weer wat begonnen. De veiligheid, het BNPL en naar het riempje erin en naar het helmje en rijden maar. En dan kijkt alle jaar net niet vlak, want de snelheden ben heeg en de sleppen eromheen die ben diep. Zucht de auto's soms net meer, terug de stofwolken, hier een actie. Die tijd hier in de slepen vol water en nu zit er net volle water meer in, dat is wel een groot verschil. Hoe komt dit?
vol spanning. De helpen aan alle kanten. Het valt wat nice, denk ik. Men is op dit soort van dingen is men wel clear. De orenauto's, men schuft het, die rijden gewoon terug. Nou, we gaan ook naar Engeland rijden. Ik probeer hier ook gewoon rustig aan en net zenuwachtig te worden voor die World Final. Gewoon proberen hier heel te houden tot aan naar de laatste 10 ronden. Meestal gaat het mis in de eerste ronde, dan rek je de meesten eruit. Ik probeer hier om bij de start rustig aan, ik sta daar achterom. En om daarna naar voren te komen, als ik de eerste ronde maar hoe leef, dan ben je dan heel lang. Bij het bouwen van de stakken begin je met helemaal niks. Nou, je hebt een idee in je hoofd. Dus we zijn eerst begonnen met een schets te maken, gewoon op papier. Krijgen ze in de kleuterklas. Dan hebben we een groot stuk karton gepakt en dan hebben we de vormen opgetekend. Kijk wat leek. Want we hadden natuurlijk wel inspiratie op bij andere stakken uit Engeland of van de Schoit dan, van vroeger. En kijken wat dan het beste is. Jelle die is technisch tekenaar, dus de stap was heel klein om dan de computer erbij te pakken. Want dan wordt het zeg maar echt duidelijk wat het mogelijk is wat je in je hoofd hebt. Je kan de maten erin voeren, je kan de kokers en de buizen en de profieltjes en alles kun je erin tekenen. In het begin ben we begonnen met de auto van de Schoit te kopiëren. Na een aantal maanden dachten we van dan beginnen we met een naaie auto. Dus toen ben we begonnen met de inboard suspension. We hebben de skakbrekers binnenin gemaakt. Hebben we uitgetekend op een computer. Dan heb je zeg maar al skakbrekers met een spiraalveer eromheen. En veel meer afstelmogelijkheden zeg maar. Toen ben we bezig gegaan met de achterasopphanging. Want dat is ook een heel belangrijk ding. Want je moet natuurlijk die kracht die motor heeft. 600 pk en 600 Nm koppel of soms nog wel meer. Die moet je overbrengen op die smalle bandjes die we erachterin hebben. Dus hoe die achteras eronder hangt en hoe die kracht overgebracht wordt is ook heel belangrijk. Dus dan begin je eens rond te kijken bij concurrenten. Van, wie heeft dat en wie heeft, hoe werkt het allemaal? Dan hebben we ook weer ons eigen twist aan gegeven. En dan ben we weer wat anders hebben bij het een gehad als een ander. En tot nu toe pakt het goed uit. We kunnen de concurrentie aardig bijhouden en betiden dan met de aanstellingen erbij te krijgen op de baan zelf, dan heb je een stapje over, zeg maar. En dat is de bedoeling. Ladies, zometeen veel succes en een hele mooie sticker. Vandaag hebben we de gouden helm en dan rijden ze 3 mooi. Je hebt een 4 mooi, 3 keer rijden. En wie de meeste werden, gaat die steen voor. Als de eerste perron met trok komt, dan gaat het wel. Maar ja, de eerste perron is hectisch, dus we moeten zien hoe het gaat. En met de eerste perron rustig blijven en dan hopen dat er een gatje komt. Het is overleven, de eerste perron. Dat is meestal zo, hè? Ja. Nou ja. We hopen het beste ervoor.
helft van de race vooraan reden met een mooi gat ertussen. Ja, tot op 2 ronds. Jan Roelof hier die had nog een laatste actie. Ik denk ja, nou krijg ik hem, maar ik kreeg hem ook. Maar hij kon hem zelf niet houden en ik gelukkig wel. Dus, oh. Heerlijk, hele paard, een hele mooie een om te winnen. Al die uren in de werkplaats en altijd aan bezig. En dan heeft hij wel er even nodig hoor, om er even de kappen voor te houden. Super, super. Die gaat nog 12 razen, hè? Oh, gaat je lepeltje, dan gaat het nooit mis. Ik ben net wel lekker als Lois, maar... Dit is onze motorhome. Hier sliepen we altijd. Zelt je hem even snel hebben. Hier hebben we de keuken. Daar kun je zien hoe sfeer het leven is van een stakaccoureur. En ja, we gaan maar een schaarse ruimte en dan maken we het maar doen. Hier zitten we altijd machinaal. Lekker smoek balkoor. We kunnen met de chauffeur praten. We kunnen alle kanten uit. Lietse televisie. Maar ja, we willen ook wel eens even wat zien. Filmpjes van de kras, orenfilmpjes, alles is mogelijk. In de keuken hebben we krijgen dus bij Beppe vroeger een provisiekast, maar alles erop en in, want we zijn een weekendje voor, dus maar al gaan eten mooi. Dat zou ik zeggen, we moeten maar naar de sleepkamer, denk ik. Je hebt jongen bij het team Debbers slept, ja, altijd baas boven baas. Dan kom je hier in de Master Living. Prachtigste plakje waar het 8 man sliepen kan. Nou, dat is allemaal een pronkje van net aan. Dit is een Hilton, jongens. Heerlijk. Jongens, hebben we even een klein beetje aandacht. Namens de organisatie en namens de voorzitter mag ik jullie van harte welkom heten op de Vrije Cross. De hoeveelste moeten we even over nadenken, maar let's go! Ik steen hier op de baan, zwarte klauwen aan het stoel. Voor die de gas, een hele burger is, hoe stuur ik aan een tank vol benzine. Racing Team Debbers is dus namen. Zelf reed ik in de stakker. En mijn neef kijk. Nou, wie reed in de vrije standaard. Dit hier ben we echt elke week aan voort. Elke week aan wel ergens heen. Wie wijnt door de hassen zien en sleep ik hier een tank vol benzine. En ik hier voor de eerste prijs, de eerste prijs. Had even voor mij tren, spoor in mijn verlies. Dat doe ik heel veel klassen. Als er net iets voor een stakker is, dan kan ik wel even wat. Nou, en elke keer versieren we inbouwen. Ja. Wij wonen eigenlijk 2 auto's als onder elkaar vastlassen. Dus ja, het bent 2 S-cards. Dus dan geen S-card service Debbers. Omdat we Racing Team Debbers ben we een 2 S-card. En dan wie het mooiste, nou dan wie het hele feest was.
En toen typte hij het op internet in, bleek direct nou echt een escort service dibbers te zijn. Ja. World Championship. It's the big race of the day. Only one race. World Championship. Anybody like a bet on the big race before we have another race? The winner's on there. The winner's on there. In Engeland leeft het stakkenracen nog meer als in Friesland. En dat kist ik wel zien dat je binnen de 10.000 mensen om dit te beleven. De wereldkampioenschappen werd ik 10 Hollanders omhouden en werd van de 6 Friesen binnen. In Engeland komt je elke week. Dus die kinderrieders heel goed. En die zijn enthousiast over hun favoriet. En dat laten ze jaren. Maar toeters en bellen en razen en juichen aan hun favoriet. Longsrieden komt straks naar Jestan. Ik ga nog nooit op een baan geweest, op een wedstrijd, maar zoveel mensen eromheen. Dat is net normaal. Hij is natuurlijk zenuwachtig, hij riet nog maar een paar jaar, maar we hebben ook zien dat hij kwaliteiten heeft. Hij wint het Nederlands kampioenschap en dat is net samen wat. Ja? Hij mag toch echt van 80 rieders de snelste werden. Volle mensen in garage en alleen die voorstellingen rondom die motor is al macht. There's the pride of Scotland, complete with kilts, number 388, Paul Ford, the only Scotsman currently in Brisker F1. There is number H228, Jan Roloff Bivenga. Look how pleased he is to be on the grid for the World Final. He starts on row 9. There is the European champion 515, Frankie Wayman Jr. Could he be on for world title number 3? He's won here before at Coventry. And oh my goodness, what on earth have we got here? I don't think I'm going to pass comment on Dylan Williams' Maynard's choice of attire there. Zal was het mist? Eerste. Nee, serieus? Ik echt eerste. Oh. Nou, ik weet net hoeveel ik nou de dui staan. Nou maakt het niks uit als ik maar lekker is. En hij is super dik. En daar is ik heel blij. Ik denk dat ik tweede sta. Want die Dennis Biesma die zit goed. Eerste. Ja, die heeft 2 keer wonnen al. Ja, maar helemaal niks. Hè? Het is leren verletten. Ja. Wat ik van het spulling? Um, Anticondens? Ja, doe maar. Zullen we dat er even in gaan? Die man van mij die riet, en dat is eigenlijk wel de eerste van de tak van zijn generatie zeg maar, die riet. En nou had er onze zoon Rick mooi besmet. En die riet nou dat de tolle weer. Nou, dan dacht er, dat zullen we net zitten. Die mooi nou ik al reden, maar dat doen we net. Maar die had een oude hobby, een hinders, dus dat lieten we daarbij. En ik heb zelf ook nog reden. Wij kwamen hier in Blauwhuis te wonen. Ja, en ze reden al hier in Blauwhuis, dus dan komen we op deze mooie baan.
Toen mijn zoon kreeg zo rijden, toen vond ik het net zo heel leuk, want toen hier Blauwhuis nog een sleed. Ja, en je bent toch een mem. En je zoon die is 12 en die is nog lichter dan mij, die moet nog even groeien. En dan zie ik hem natuurlijk al lang in een sleed lezen en over de kap en onder de blauwe drek. Dus wat mij betreft ben ik blij dat hier een behoording omheen komt en ze mooi in het botsen. Dus waar Richard ben ik net heel bang voor. Maar mijn man dan weet altijd standaard dat ik de eerste bochten dat ik dan net schenken, want dat vind ik altijd wel heel erg spannend. Want er zijn altijd 20 hakkelingen die al tegelijk door die bochten heen wil. En dat is toch altijd wel heel erg spannend. Maar ik ben net zo van van als er wat gebeurt, moet voor mij ophouden of weet ik veel wat. Want hij had ik wel in Engeland rijden. Dat heb ik wel hand dat er alle Nederlanders gasten tikken waren. En dan mocht ik in een coureur, die mocht zelfs van een vrouw en monteurs net meer rijden. In Engeland daar ben ze volle moller, hier is het volle sneller. Ja, dat gaat echt mooi daar. Ze beuken daar volle meer. En midden in de bocht trappen ze nog wel een keer plan gas. The most famous words in motorsports bring the Chevrolet V8 engines to life for the biggest stock car race of the season, the 2014 Championship of the World. The cars begin to roll away. Let's take you through the grid then in full. On the front row, Paul Harrison and Matt Newsom. On the second row, Dan Johnson, the World Cup champion, and Rob Speed. Row 3, first Dutchman, Cohen Maris and Danny van Bammelen. Trophy girls will take the big world final trophy round to the podium. Fans may now take their seats for the biggest spectacle, the biggest race in UK oval motorsport. Who is going to be the 2014 Briscoe Formula 1 stock car champion of the world? Many predicting this could be the most open world final in years. There's Willem de Vries, number 452 at the back, along with Tom Harris. Willem qualifying by winning a qualification race at Emmen Speedway in Holland. Any one of these drivers can win it. Haakt een heel schot erop, want dan komt er Perti net heen. Maar ja, hij werd aan 24 jaar, dus hij moet het ook zelf wat weten. En als hij hier dan nog maar doet, dan ga ik er wel vrede mee. Nee, hij moet hem rijden. En dan dat het knap. Ik ben wel trots op. Ja. Even here in the commentary box, tension levels are sky high. Goodness knows what it's like for these drivers out there. Here they come then towards turn 3, 36 cars, 25 laps. Let's get ready to rumble. Here we go. Green flag is down. Matt Newson gets the drop from the outside the front row. He leads Paul Harrison into the first turn. Are they all going to get round? No, they're not. Rob Speak heavily into the walls. A pilot on the outside on turn 2. 10, 12, 14 cars involved. That's a massive shunt. Surely the race is going to have to be stopped. Turn 1 and 2 almost blocked. Yes, the yellow flag is up. The red flag is coming out. The race is stopped. So a big incident there. Now let's hope that everyone's okay. Er vliegen iedereen al op een grote bult. De helft van het veld ongeveer, dacht ik. Het zijn we mooi op tijd, want ja, dan had wat ruimte om te zien als het achter ons staat. Dus wij konden mooi binnen terug. Now the mechanics charge onto the raceway. The drivers will be afforded just a few minutes for their mechanics to try to repair the cars. Ja, dat was in één keer. Nou, ik weet niet hoeveel allemaal, maar ze sprongen oerloer de hekken heen, maar kreken en banden en sleutels. Dat zag ik nog nooit doen. Hij rijdt wel en hij rijdt ook goed, maar hij kent net alleen. Want de hulpen die erbij zijn, die zijn ook zo belangrijk. Maar die zorgen er eigenlijk voor dat er weer rijdt. En thuis helpen ze me lekker goed. Hij doet het net alleen, zo doet het maar elkaar. En dat is, dat is geweldig. Zij het hem. Niet wij vroeger ook. En zij doen het ook weer. En zo maakt het. Omdat er zo vol is weer 15 minuten sleuteltijd en dan krijg je gewoon een volledige herstart. Verbaast me hoeveel dat er naar Wolweg krijgen. Maar iedereen die het nog rijden kent, houdt het sleutel in.
die komt gewoon weer op zijn eigen plek te staan. Dus dan begint het eigenlijk weer bij het begin. It's 16 then Matt Newson who gets away and who leads it from number 4 Dan Johnson. The hits going in hard from behind. And it's Paul Harrison with the push there from 4th place. Further down the order we got the Baby Yellow's out and it's a roller on the backstreet. Het is een full contact sport. Maar is beuk en van de bocht en alles. Maar dan moet je net die een beet pakken en de moor inschouwen. Maar je net beet houden. Serieus vol reekploempjes waar ik kon de hele tijd aan het remmen weer. Wie die remleiding die sproeide de olie op de remskief heen. Dus toen wist ik van hoe vier dat het weer. Het is kiezen of ophouden of er ook in. Maar ik doe het net om trot erin. Maar ja, het is net als ik wil. Ik heb maar de auto planken als de moor inscherpen worden. I think this one will be a popular victory. 55 Brave. Kloten. Maar ik doe zonder hem net verder erin, want dan shit is die. Ik ken niks meer. Ja. Ik wil even uitrijden, maar. Maar ik had het wel mooi maken en ik ben heel trots dat die wilde dat ook gedaan, maar die had het nog nooit gewoon. En dat was gewoon super alles. Ik had hem net uitrijden, ja, ik hem graag uitrijden, maar dat wie net alles. Ik hier een beetje rustig wijs, maar ja, als dat één keer best, nou ja, dan wist hij, dan was naar voren tappen bij Jerry. En gas erop. Ik hoop ook weer een komens krijgen. Hey. Nou, jammer. Ja, shit. Maar dat heeft hier nog wel gehoord. Ja. Wel mooi op naam van de tribune. Ja? Ja, Theo, hè? Theo, de cameraman, hè? Ik denk achterna nog wel eens van, ik maar terugrijden. Ja, het kan dan echt de laatste keer misschien wel eens dan. Maar ik denk er nog wel zo naar van, als het weg gebeurt, dan riekt misschien wat erop. Ik ben geen hartchirurg. Ik ben geen horlogemaker. Ik ben geen gynaecoloog. Ik ben geen koekjebakker. Want ik ben een roeghouwer. Is hard en ik die winnen weer te jaren ontzettend. En nou ja, je hoopt natuurlijk altijd wat moois te vinden. Maar ik leer dat je dat dan echt vindt.